Of course, the multi-dimensional aspect of things has always figured very highly in the Shambhala workshops anyway. Het multidimensionale aspect stond wel hoog op de voorgrond van de Shambhala workshops. And getting people to, or attempting to get people to understand actually, about multi-dimensional reality. En om mensen te laten begrijpen of te snappen over multidimensionale realiteit. And also encouraging people, well, as I said, to be real in the here and now. En de mensen te steunen om be real here and now, hier echt aanwezig te zijn. And but also encouraging them to connect with the multidimensional aspects. En ze ook te stimuleren om zich te verbinden met de multidimensionale aspecten. And well, as you know, the system evolved into Shambhala multidimensional healing. En het is ontwikkeld in Shambhala multidimensional healing. Personally, I don't even like the word healing. En persoonlijk vind ik het woord healing toepasselijk. If Shemaine would give me permission, I'd actually remove that word out of everything in the system. En als Shemaine akkoord gaat, zou ik liefst het woord eruit halen. But then we'll have another revolution on our hands. Maar dan hebben we nog een revolutie in onze handen. We'll save it for later. We'll save it till after I'm ascended. I'll leave it in my will. Laten we dat maar bewaren totdat ik er nog steeds. But the idea, like part of the whole idea in many ways, is to encourage people to be able to live as a human being in the here and now, but also be, as I said, aware of their multidimensional aspects. Waar het om gaat is dat we mensen stimuleren om aanwezig te zijn in het hier en nu en bewust te zijn van de multidimensionale aspecten. Because there's a tendency in the human mind to think or to believe that actually that your multidimensional aspects are not really part of you. Want er zit iets in onze geest, in onze mind, dat we denken dat de multidimensionale aspecten geen deel van ons uitmaken. There's something separate from you. Dat het iets is wat van ons is afgesneden, apart van ons is. And that's not absolute reality. Maar dat is geen absolute realiteit. And also you could say, well, why multidimensional healing? En ook kun je je afvragen, waarom heet het multidimensional healing? Because there's another thing that human beings think is that everything's perfect outside of 3D. Dat bij mensen denken dat alles perfect is buiten de derde dimensie. Of course, everything's perfect everywhere ultimately. We have to understand that. En natuurlijk is alles perfect waar dan ook. But there can be imbalances. Maar er kan onbalans of disbalans aanwezig zijn. And they can be imbalances of energy up to the 8th dimensional vibration or the 8th dimensional level. En er kan disbalans zijn tot aan de 8e dimensionale frequenties of niveaus. And it's on the 8th level that your I am presence lives. Het is op het 8e niveau dat onze I am presence woont. There can even be imbalances on an I am presence level. En er kan zelfs disbalans zijn op het niveau van je I am presence. So hence the multidimensional and then the word healing. Vandaar het aspect multidimensional en dan het woord healing. Now, again, sometimes people think that the dimensions are up here somewhere. Soms denken mensen dat wij onze dimensies ergens zijn. Ever since Jesus supposedly ascended. Al vanaf dat Jezus zogenaamd is opgestegen. Well, the first thing is Jesus never ascended, well, not at the time when everybody says. En het eerste aspect is dat Jezus helemaal niet opgestegen is. En zeker niet op het moment dat mensen zeggen dat dat zo was. When they were up on Mount Tabor after the crucifixion. Toen ze op de berg Tabor waren na de kruisiging. Yeah, the Romans were coming. Kwamen de Romeinen eraan. Across the plain. Over het veld, of de vallei. Well, there on top of a mountain in the middle of the plain, so you can't actually get away. En Jezus was daar op de berg, dus in de vallei, dus hij kon niet echt weg. So Elijah and Melchizedek appeared. En Elijah en Melchizedek activated his sacred geometry in Merkaba. Activeerde zijn heilige geometrie en de Merkaba. And he disappeared into another dimension. En hij verdween in een andere dimensie. I mean, we could all do that today ourselves, you know. Dat kunnen we ook allemaal vandaag zelf doen, maar let's do that. You know, just as I'm not taking responsibility. Oké, we doen het vandaag niet en wees geen verantwoordelijk.
And but since then, everybody thinks that heaven's up here somewhere, and Jesus ascended into heaven. Sindsdien denkt dat iedereen dat de hemel daar is en dat Jezus is opgestegen naar de hemel. And that's why, mostly in human consciousness, again, everybody thinks that the dimensions are up here as well. En daarom denken we ook vaak vanuit ons eigen bewustzijn dat de dimensies ook boven ons zijn. And also this idea they're stacked one on top of the other. En ook het idee dat de dimensies de een boven de ander ligt. But in fact they're not. Maar in feite is dat niet zo. Every dimension of reality is present simultaneously in every point in time and space. Elke dimensie en elke realiteit is aanwezig op elke plek in elke tijd. So in actual fact you're not existing on levels like this up into the sky. Dus in feite bestaan we niet op verschillende niveaus tot aan de hemel. You're present in every dimension, in every point in time and space. Je bent aanwezig in elke dimensie, op elke plaats en elke tijd. So this kind of changes things a little bit, doesn't it? En dat verandert. You're not struggling to get up there anymore. Zo, we moeten niet meer moeite doen om naar boven te gaan. You can see why we say be here now. Dan kun je begrijpen waarom we zeggen wees hier en nu. Because it's very important to be here now. Het belangrijk is om hier en nu te zijn. And a lot of people are trying to escape planet Earth, aren't they? Een heleboel mensen proberen de aarde te escape. Ontvluchten. Have you noticed as well that oftentimes when people are spaced out, Want als mensen spaced out zijn, people say, oh, well, they're very spiritual, you know, they're dat all mensen zeggen van, oh, die zijn spiritueel, die zijn altijd een... Well, actually, they're not. They're in denial. Maar eigenlijk zijn ze in ontkenning. They're in denial of being human. Ze zijn in ontkenning van mens zijn. And they're not present in this reality. Ze zijn niet aanwezig in deze realiteit. And you'll never achieve enlightenment or ascension or whatever you'd like to call it. En je zult nooit verlichting bereiken. It's a total impossibility. You'll have to come back again. Totaal onmogelijk, dus je zal altijd terug moeten komen. Dat is nog een keer te doen. So there's no point in being an escape artist. Dus er is geen enkele zin om te ontvluchten, proberen te vluchten. It's a question of getting here, being here, and being grounded. Ja, het gaat erom hier te zijn, op de grond te zijn, en het hier en nu te doen. You could say feet firmly on the ground and head firmly planted in the stars. Ja, je zou kunnen zeggen je voeten stevig op de grond en je hoofd stevig in de wolken. Tussen de sterren, sorry. So with these pieces of information, it might encourage you to actually, get your feet firmer on the ground. En met deze informatie hoop ik dat je zin krijgt om je voeten nog steviger op de grond te zetten. And be a real human being. Om een waardig mens te zijn. And don't judge yourself for being a real human being. En veroordeel jezelf niet als je mens bent.